Welkom Stiermensen, het is de maand van september. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Month of September is een zeer gelukkig maand voor nieuwe contract, nieuwe overeenkomsten, zeer positieve. Je huis ziet goed uit, oké? Heel veel geluk met nieuw contract, geld, positive alignment of energy. Nu, met de huis van de magie. De magie is in de eerste week. En de magie laat je even zien een situatie over een ram. En je overkomt een ram. Some sort of oneerlijke situatie voor een ram is nou boven water gekomen. En je wordt zeer succesvol overkomen wat een ram en een visperson heeft gedaan. Dus een ram... Oepsie daisy. Deze vriend heeft iets fout gedaan en de waarheid komt best wel uit. Oké, in je huis is goed, nieuw contract, geluk met nieuw contract, de energie van beoordelen, some sort of informatie dat een nieuw contract komt binnen voor jullie en this is best wel goed, oké? Zeer positieve alignment of energy voor jullie stiermensen in de maand van september. In de huis van de environment, ik zie positieve alignment voor jullie stiermensen naar je partner, nieuwe relatie, yes, daten. This is zeer positive alignment. Sommige van jullie stier met de tweeling, dat is ook possible. En this is best wel goed. Some sort of a nieuwe relatie gaat vooruit gaan. Some sort of a nieuw contract met een tweeling vooruit gaan, oké? Nieuwe liefde komt in je leven. Zo verwacht dat. In the house van de family, that was a crave in the family that created heel veel problemen. Sommige van jullie had a crave. Sommige van jullie de relatie of de huwelijk met de crave of de verloving met de crave, je gaat het beëindigen omdat je recognize deze crave heeft gelogen en creëer deceptiveness. De energie van de laatste week heeft mee te maken met de dove en dood. De dove en dood. Dus het eind komt voor een contract, voor een crave, omdat mens heeft achtergekomen dat deze crave of de contract niet op de juiste manier krijgen. Deze crave is zeer deceptief. Verdriet voor een Leo. Both Scott person probeert some sort of a new start voor een Leo te krijgen. Verdriet omdat het gaat niet lukken. Jullie stiermensen zitten hier stevig op dat het niet gelukt wordt. Oké. In de huis, de 6 huis van de maag. De maag wil some sort of a new start. Nee. Mensen hebben recognized nou wat de mark heeft gedaan. Jullie stiermensen staan stevig in je schoenen dat een mark krijgt geen nieuwe start. Deze mark kun je tekenen, werken of creëren some sort of a issue voor jou en je zit nee te zeggen, oké? In de huis van relatie, eerlijke, jullie oude vrouw gaat even stevig in je schoenen staan. Verdriet voor sommige van jullie oude vrouw. Verdriet voor jullie oude vrouw en een weeskal. Some sort of a zwaar verwitten. Verdriet voor een weeskal en een scorpionetje vrouw. Omdat mensen hebben nou achterkomen wat een scorpionetje vrouw en een weeskal vrouw heeft gedaan. En verdriet van ze. Jullie stiermensen hebben echt stevig in je schoenen gestaan tegen een scorpion en een weeskal. Dan ik zie een tweelingman staan stevig in zijn schoenen en recognize dat er was een grote theft dat was gebeurd. Deze tweelingman zit scorpion te beschermen van some sort of een oneerlijk spelletje dat mensen hebben gecreëerd. En mensen is nou van op de hoogte en recognize dat een scorpion was creëert some sort of een oneerlijk situatie. En ik zie dat misschien een scorpion is je vader of de rechter probeert een scorpion te beschermen, oké?
Dan ik zie een eind voor een tweeling. Een tweeling wil some sort of a data en informatie om iemand in te brengen. En ik zie dat ze hebben het geblokkeerd. Dus een buitenlandse tweeling wil iemand. En ik zie dat mensen recognize een buitenlandse tweeling hebben aan zijn geld gekomen is door contract voor mensen te creëren om in Nederlands te komen. En het is nou boven water gekomen. En voor je vijand. Je vijand was een viskreef of scorpionnetje. Deze vijand was zeer deceptive. Deze vijand heeft iets gedaan dat was niet boven water. En een eind is hier voor je vijand. Deze persoon kan je ex-vrouw, je ex-schoonmoeder have creëerd some sort of a deceptiveness om je karakter even te beschadigen en mensen recognize wat deze vrouw heeft gedaan. Tussen een groep van mensen, ik zie dat some sort of informatie komt uit. Mensen is nou van op de hoogte dat iemand zit andere mensen een brief, post te nemen onder valse benodigdheid. En ik zie dat de postkantoor of de postbos mensen gaat dus nou uitzoeken. En kom achter dat er was some leugens van een weeskal en een leeuw dat hebben mensen post zitten nemen. Mensen zitten onder mensen post te nemen. En de waarheid is nou boven water. Die recognize een grote criminal organisatie. Long-term stabiel voor een stiermaak of steenbok vrouw. Deze vrouw was echt tekengewerkt door een groep van mensen. En ik zie dat mensen is nou van op de hoogte hoe oneerlijk spelletje was creëerd. Teken jullie stiermensen of een stiermaak of steenbok person. En ik zie dat jullie stiermensen gaat even deze situatie in balance brengen. Dus in de eerste week de energie van de magie. Tweede week is de energie van behoorling. Nou, de energie van de magie in de tweede week samen met de algemene energie had mee te maken met de sekwaker. Dus het was zoiets als jullie waren geblokkeerd, de blokkeer wordt opgeheven. De energie van magie door communicatie, je lost een situatie zelf op. In de tweede week je hebt mee te maken met de toren. De toren heeft mee te maken met beoordeling. Beoordeling is de energie van de maand waar informatie komt uit, maar is goed voor jullie stiermensen, maar niet goed voor een scorpion. Een groot beoordeling voor een scorpion en een scorpion. Een scorpion en een scorpionvrouw probeer even data en informatie te komen. Ze wordt gepakt. En ik zie dat jullie stiermensen komen hier uit. Ik zie dat een ram person probeert some sort of a new start voor een ram en een leeuw. Het gaat niet lukken. Mensen is nou van op de hoogte wat was aan de gang. Some sort of a nieuwe aanvraag van some sort of a reisdocument dat de tweeling probeert even te krijgen. De rechter komt op teken een viskeer of een scorpionetje vrouw en beëindigt de contract voor een scorpion en een crave person omdat ze recognize it was de data en informatie van de stiermaak of steenbok. Dus in de derde week heb je het mee te maken met je boss of een ramman. Deze ramman probeert om some sort of a nieuwe start te krijgen. De rechter komt op en zegt nee, een tweeling kan investigation, politie of zo, of immigratie, nationaliteitsdienst, kom op en zegt nee, het gaat niet lukken. En ik zie best wel verdriet voor een weeskal. Een groep van mensen recognize some sort of data en informatie dat het was niet van de juiste mensen en dat soort of ding. De energie van de laatste week is de energie van de dove. Jullie brengen een eind to some sort of a negatieve spelletje van de scorpion en een crave person. Deze scorpion en crave person was jullie grootste vijand. Nou, mensen hebben nou achtergekomen wat die twee hebben samen gedaan. En ik zie dat zoiets als onderzoek, inlichtingdienst, dat soort of ding, komt keihard op een scorpion en recognize dat een scorpion probeert some sort of a data en informatie te krijgen over een stiermaak of steenbok. En die hebben het echt abrupt shut down.
Omdat die recognized dat deze person was oneerlijk. Is as if deze person, deze scorpion, probeert iemand data en informatie bij te komen, bel op en zegt dat. En die recognized it was niet waar. Dus positief. Sommige van jullie hebben geen verdriet, hebben geen dingen over wat gebeurt met een Leo. Je vindt het best wel fijn. Je ziet, je wil geen tweestand of geen dingen aan een tweeling geven. Een weeskal heeft heel veel verdriet nou. Die heeft een scorpion gepakt voor iets wat ze hebben gedaan. Mensen nou komen achter data en informatie over een boodschapperson of een buitenlander person. Mensen recognize dat een viscreef of scorpion probeert je repetition te beschaden. En een groep van mensen heeft data en information gekregen. So it's as a group van mensen recognize that there was some sort of a oneerlijk spelletje. Dat mensen nemen andere mensen data en informatie, kopie van andere mensen data en informatie. En ik zie dat een standboard person krijgt some sort of a long-term stability. Vanwege dat deze person stond stevig in zijn schoenen om te laten mensen weten wat precies was hier aan de hand. Dus dit is goed. So, geen nieuwe start voor een maag en een maag en een weeskal. Geheim van een tower moment komt voor een ram. En verdriet voor een scorpionetje en een weeskal. Een scorpionetje en een weeskal is nou in some echt serious problemen. Dus keihard gesprek, keihard informatie komt naar jou naartoe. Keihard woord over je familie komt naar jou naartoe, maar het is goed. Vind het prima. Als je staat stevig in je schoenen tegen andere mensen. Ik zie heel veel van jullie stiermensen, some keihard informatie komt tegen u en je familie. Zoiets als mensen zitten jou te schulden. Slecht tegen jou om te doen. Maakt niet uit. Laat ze even gaan, weet je. Sommige van jullie stier maken of stenbok man. Ik zie dat een baby wordt geboren of je krijgt te horen dat je vrouw is zwanger of een kleine kind is geboren. Maar een jonge mensen komen in jullie mannen leven. Misschien jullie man raakt verliefd op een jonge viskreef of scorpionetje, some sort of een nieuwe liefde. Wees voorzichtig wat je doet en dat als je bent getrouwd. Dat ziet niet zo goed uit voor jou, maar ik zie nieuwe liefde. Maar dus nieuwe liefde is zoiets als een kleine kind of je eigen kind worden. Je hoort dat je vrouw is getrouwd. Nieuwe liefde komt voor. Of jullie mannen, je kinderen gaat je laten verschijnt liefde aan jou. Oké, dus vanaf daar. Nou, ik hou van jullie, maar ik moet wel gaan. Niet vergeten om te delen. Namaste, tot de volgende keer.